Wat zegt de Roodkapje aan het bed van de wolf? Oh, oma, wat heb je grote? En wat zegt de wolf? Dat is om je beter te kunnen. Goed. Oh, oma, wat heeft u grote? Ogen. Oh, oma, wat heeft u grote? Opeten! Ja, goed zo. Nou ja, Hanna laat het los. En wat doet de wolf? Wauw, die eet Roodkapje in 1 hap op. En wie komt er dan, Milo? Ja? Wie komt er? De jager. Is Milo de jager? Allee, Milo. Heeft Milo geen zin? Heb je geen zin? Oké, dan mag iemand anders de jager zijn. En wie wil de jager zijn? Allee, Hanna de jager, want jij bent de wolf al, hè, Emmy? Maar speel eerst het verhaaltje een keer helemaal uit. Nu is de jager daar, hè? Emmy, Roodkapje was opgegeten, dus die moet terug in bed. Hanna, jij bent de jager. Wat doet de jager? Wie wil er de jager zijn? Emmy? Ja. Wacht even, ik kom direct kijken hoor. Nog eventjes wachten, Tissa.